Welkom dames en heren, this is the full moon for Tweeling. We gaan even kijken. Oké, dus voor de full moon van september voor jullie tweeling, we hebben mee te maken met some sort of good news. Kom binnen, je overkomt een situatie. Jullie jonge tweeling tussen de leeftijd van 25 tot en met 50. Je stond stevig in je schoenen tegen een oneerlijke situatie dat was gespeeld tegen jou. Dat je partner heeft tegen jou gedaan. Oké. Dan zien wij een nieuwe start. Sommige van jullie besluiten om full access voor je kind om te krijgen. Vanwege dat je recognize dat je moeder is niet, die sport niet. Dan sommige van jullie nieuwe liefde komen. En deze nieuwe liefde is from een stiermaak of steenbok man. Maar het is een situatie, so it says, ja, je weet het niet. Geen whole boss of a high professional person, okay. Licht is verschijnd in de laatste week over a conflict. En de conflict is dat mensen now recognize that a corporation is a fraud. Dus het is een situatie waar licht is verschijnd en er is heel veel conflicts. En een stiermaak of steenbok laten zien iemand dat deze persoon is een fraud. Dus is een situatie waar sommige van jullie als je ouders is een stiermaak of steenbok die laten zien dat je partner is een fraud. Oké, so jullie tweeling is in een relatie met iemand en je moeder gaat even laten je zien, hey, die is niet wie ze zegt dat ze zijn. Deze persoon is niet eerlijk. Deze persoon heeft geen liefde voor jou. Deze persoon is een fraud. Dus het is zoiets als je moeder of je tante of iemand anders komt achter dat je partner is niet eerlijk en niet zoiets is a money hungry organisatie of deze persoon kom je op te licht. Maar het is zoiets als je moeder of je vader of een stiermaak of steenbok gaat even tegen jou zeggen. Een tweeling wordt wakker, recognize je niet dat deze persoon is alleen met jou voor de geld en voor de status, oké? Dus het is zoiets als een stiermaak of steenbok gaat even zeggen, hey, wakker worden tweeling, oké? En het is een situatie waar sommige van jullie is bijgetrokken in een relatie en iemand die is even geldpesterij voor jou. Dus het is dat soort van situatie. Dus wees voorzichtig. Nou, we gaan even kijken de sunrise in mensen. Met de sunrise in mensen heb je mee te maken waar jullie tweeling tussen de leeftijd van 18 en 50 gaat even keihard tegen een ontrek situatie. En je krijgt goed nieuws hiervan. Omdat het is een situatie waar jullie recognize some sort of oneerlijke situatie dat was tegen u gespeeld. En je staat stevig op in je schoenen tegen een fraudier of een onheerlijk spelletje dat een groep mensen hebben je geconnect met. Oké? Dus je gaat even stevig in je schoenen en je gaat keihard over gaan praten over een issue of een probleem, omdat je wil some vorm van oplossing even komen, oké? En dat is goed. Nou, de eerste week is een situatie waar je komt achter dat een all professional person is really fraud and that deze person is mentally off, oké? En het is een situatie waar als je ouders was niet, voelen ze niet lekker en oplossing komen hiervoor, oké? Het is een situatie waar je gaat naar de dokter of zo en je voelt je niet lekker. Daar komt een oplossing, dus je krijgt goed nieuws, oké? Dus misschien voel je niet lekker, je gaat naar de huisarts en de huisarts recognize wat is daar aan de hand. Je krijgt some sort of a medicine. Sommige van jullie komen achter en dat... maar dat is voor de sunshine mensen. Nou, tweede week heb je mee te maken met je vijand. Je hebt een female vijand, oké? Een vrouwelijke vijand. Nou, dit is een deceptive dame. Een zeer deceptive dame. Sommige van jullie hebben een kind met deze meisje.
Zeer deceptief. En ik zie dat je gaat je kind even pakken. Ik zie dat je gaat even rekzagen om je kind te pakken. Omdat je wil je kind beschermen van de moeder. Omdat je recognize dat de moeder is mentally niet goed bezig. Oké, je recognize en mensen, omdat mensen recognize dat die moeder is off. Omdat mensen recognize de oneerlijkheid en wat die moeder heeft gedaan. En je gaat naar de rechter stappen om je volle custody van je kind te krijgen. Nou, mensen nou recognize dat en ook professional man probeer iemand anders data en informatie aan zijn jonge liefde om te geven. Deze ook opgeleide man hebben jonge liefde en probeer soms soort van documentatie en informatie om deze persoon te geven. Om soms soort van een nieuwe start te krijgen. Mensen komen hier achter wat deze man heeft gedaan. Dus het is een oude steermaker of steenbokman. Dat is verliefd op een jonge persoon. En probeer iets te geven aan deze jonge persoon. Maar het was niet door de juiste manier. Het is niet dat hij ging even aanvragen. Want hij is getrouwd. Maar daar is een jonge dame of een jonge man. En hij probeert deze dame of deze jonge man soms soort van stabiliteit te geven. Maar gebruik iemand anders data en informatie. En mensen komen daarachter omdat hij is getrouwd of in soms soort van andere relatie. Je boss op de workfloor. Je begeleider. En nou die recognize wat deze man heeft gedaan. Volcita. Daar is een groot ruzie in de laatste weken. En mensen komen achter dat een corporation, omdat dit heeft mee te maken, conflicts in a corporation. And deze corporation recognized that there was some sort of a fraud. Okay, the puss, the cat, is false-eyed, falsite, fraud. Dus nu, een corporation institution now is even iets om naar te kijken en recognize that there was a grote fraud that was created and conflicts, huge conflicts in a corporation institution omdat ze is nou achtergekomen that there was a huge fraud that was dat is geplaatst, zeg maar zo. Dus het is een groot probleem op de workfloor van wekens dat mensen is nou van op de hoogte some sort of een oneerlijk spelletje op de workfloor dat een manager gebruikt een manier om ze jonge meisje of jonge man even some sort of a stabiel en door dat creëer some sort of a fraud in a corporation institution. Oké. Dus het kan op de workfloor of is een situatie waar je komt achter dat deze man heeft jouw recht undone van wekens dat hij wil zijn persoon iets geven. Dat was niet boven water. Dus misschien deze man heeft je gevraagd, ja, kan je dit onder de tafel doen voor mij? En jij denkt dat, ja, nee. Dus een groot informatie komt uit over wat is gebeurd. En mensen gaan even zien, ik ben een dokter of ik kan iets in de ziekenhuis. Maar het heeft mee te maken, sommige van jullie komen achter, dat je grootste vijand was mentally niet in orde. En je grootste vijand is iemand dat heeft een old profession. Oké? En deze persoon was niet in staat om in de positie of de promotion te krijgen. Oké? Omdat deze persoon is mentally niet in orde. En dames en heren, ga even kijken. Mensen zitten om te bekijken dat 9 uit de 10 mensen is mentally niet in orde. Oké? En het is een situatie dat professional mensen kan hiervan krijgen. Van wekens doordat ze kan camouflage the mental instability, ja. En sommige, ja, ook opgeleide mensen kennen dat camouflage, oké? Ja. Je wil het niet weten, maar ja, oké. En hoe je ziet ze, de manier hoe iemand lopen of hoe iemand tippen, kan je weten
de mental status van dat persoon. Oh ja. Okay. Dus dat is just twee simpel manier hoe je kan echt weten de mental status van iemand, hoe ze loopt en hoe ze tip op een tipboard, oké? Alright, we gaan even de moonrising mensen even kijken. En ik zie dat de steermark of standbox person gaat jullie tweeling helpen. De steermark of standbox person heeft laten zien dat de corporation institution have a fraud geplegen. En deze persoon stond stevig op in de schooner en recognize dat deze steermark of standbox person zit sommige van jullie te beschermd, omdat ze recognize dat de corporation have a fraud geplegen. Nou komt ze achter en ze laten weten dat een ramly of boodschap person of je boss of een supervisor of some sort of a machtige persoon krijgt some sort of a fraud offer on the fraud. Okay, dus deze person hebben een corporation die fraud heel veel geld en mensen is nou van op de hoogte. Ik zie dat jullie steermark of standbox mensen hebben laten zien dat deze person was niet eerlijk en heeft iets gedaan dat was niet door de boek. Oké. In de tweede week hebben jullie mee te maken met de I-professional person. En deze person staan stevig teken op some sort of a ontrek. En deze person kan je best wel helpen. Deze steermark of standbox person laten zien dat de I-professional person heeft iets gedaan dat was niet door de boek. Some sort of a oneerlijk spelletje om even geld te verdienen onder valse benodigdheid. En deze person gaat jullie tweeling helpen in de tweede week. In de derde week, je krijgt some sort of a new start. Van wekens dat je komt achter dat je eigen vriendinnetje of kindmoeder was je vijand. Oké? Je kan een zus zijn, je kan een vriendinnetje zijn. Sommige van jullie komen achter dat je eigen vriendinnetje was je grootste vijand. En ik zie dat deze persoon heeft moeilijkheid nou, maar jij verlaat deze persoon en je gaat vooruit gaan met leven. Je pakt alles opnieuw en je gaat achteraan en recognize dat deze persoon was zeer deceptive, oké? Dus het is, sommige van jullie, het kan je kindmoeder of je ex-vriendinnetje of wat. Maar je krijgt een nieuwe start en ik zie moeilijkheid voor deze nieuwe persoon. Dus ik zeg, sommige van jullie hebben steermark of standbox person dat gaat jullie helpen om terecht te komen van je grootste vijand. En je grootste vijand is like een old vriendinnetje. Je wordt succesvol over een zeer deceptive situatie en sommige van jullie komen achter dat je krijgt de verkeerde medicine. En zo is sommige van jullie stop met de medicine en dan all of a sudden voel je beter. Oké, dus daar is iets met medicine. Oké, sommige van jullie is gescheiden. Je gaat uit elkaar. En all of a sudden, je zit bij je ouders of zo, of jij zit alleen. Je zit eten te maken en je krijgt de buikpijn en je voelt je niet ziek meer. Ja. Ja, dames en heren, je wil niet weten wat andere mensen wil doen, oké? Dus het is een situatie waar misschien je was samenwonen of zo en weet je partner kookt voor jou. Maar en je altijd niet lekker voelt. En dan all of a sudden, je zijn en je bent uit elkaar. En all of a sudden, je bent nou, je voelt je goed. En dan recognize je dat iets was niet goed. Iets was in je eten. En daarom was je sick. Of daarom voel je zoiets als je was niet jezelf. En now that the person is vanuit je huis, vanuit je omgeving, die kookt niet meer voor jou. Dan kom je achter dat je bent niet goed, niet meer ziek als het. Dus je wordt succesvol, omdat het zoiets is, iemand controleert je door de innemen van je eten. Dus ik kan medicijn, ik kan gewoon echt verschrikkelijk mensen dat wil je onder controle hebben. En die zet dingen in je eten. En dan word je gecontroleerd door de mensen. Dames en heren, je wilt niet weten wat gebeurt en hoe
ziek mensen zijn, omdat ik denk dat dat is een oneerlijke situatie. Dat is mentally disturbed. Als je gaat iets poison of iets in iemand eten zetten om de persoon te control, dat jij kan de person control, dat is echt ziek, dames en heren. En heel veel mensen en heel veel Westernaar en zo is niet van op de hoogte en weten echt niet. Sommige mensen denken, joh, ik voel me niet lekker en zo. Daarom, ik heet niet van mensen dus. Als je denkt dat je gaat me pakken zo. Ik moet even zien jij in de koken eten maken voordat ik ga van jou eten. Ik liever naar een restaurant gaan. Ik ben opgegroeid in een restaurant om te eten. Mensen zijn echt geestelijke ziek. En als jij achterkomt, je moet gewoon weg, oké? En dames en heren, Nederlanders zijn nuttige mensen. Maar je wilt niet weten, omdat buitenlanden weten heel veel dingen. Maar dames en heren, als jij moest iets eten, iets in iemand eten, zetten om de persoon te controleren, moet je even jezelf goed kijken, omdat er is iets mis met jou, oké? Dus dames en heren, ik weet dat heel veel Nederlandse mensen komen met eten op de workfloor. Als ze zijn andere Nederlandse, prima. Maar als ze zijn buitenlanden, ik zal zeker niet eten. Ja, het spijt me, maar het is een ding. En ik weet het, als mensen vragen, wanneer ga je koken? Ik zeg, ik kan niet koken. En ik ga eten bestellen voor mijn verjaardag op de workfloor. Nee, ik ga niks koken. Nee, ik geloof daar niet in. Omdat wij weten, wij grew up en we weten dat mensen kan echt ziek worden. Oké? Omdat ik vind, als je gaat iets in iemand eten even gaan zetten, dan ben je geestelijk niet goed. Oké? Omdat je moet iets in iemand eten zetten om de persoon onder controle te krijgen. Dan ben je echt niet goed bezig. Dus sommige van jullie komen daarachter dat je vriendinnetje al de tijd had iets in je eten gezeten. En dan all of a sudden, zij is weg of zo. En dan je recognize dat, hey, ik heb de buikpijn niet meer. Hey, ik voel me niet meer misselijk. Hey, weet je, ik ken ook medicine, dat sommige van jullie nemen medicine, dat is niet goed voor jou, oké? Omdat ik vind dat een mens moet getest worden voordat een medicine is geschreven. Ik ken dat de verkeerde medicine was geschreven voor jou, oké? En dat is het probleem. Oké? Die gaat even nou achterkomen dat een opgeleide unprofessional person heeft heel veel geld opgelegd. Mensen gaat even zien de fraud. Dat opgeleide mensen is een grote fraud. En het is zo, het says deze person is terechtbij gekomen in een corporation institution. De corporation institution recognize now dat de vrouw is een grote fraud. Oké? Dus ik wens jullie echt succes. Namaste. Tot de volgende keer.